die finale, wat hebben we daarna al in de dier? Toen hadden we krijgen, we slapen met slepen, boos baas naar die. Draait je al in de kap om en ja, dat snijden we aan zo gewoon molten. Maar dat snijden ik doe best het nog net vergeten. Dat bloedt nog wel even heen. Nou, juist de finale op televisie, grote reacties hoor? Ja, wel. Ja, wat zijn de meesten dan? Bellen ze op, wat zien ze? Ja, sms en bellen en van gefeliciteerd. Ja. En goed dingen. Is het nog een bekende Fries? Ja. Is van de Malum Street of niet? Ja, valt nog wel mee. Als een leerling en een oud-leerling van het AOC de wedstrijd boertje in boer winnen, kiert hier vanzelfs de vlaggen uit. Gerke, dat was een hele aardige, positieve jongen. En die quiz zag er ook hen. Zei ze ook steeds van, nou, zo positief en dat had hij ook. Ja, altijd ervoor gaan. Echt heel positief. Dat vond in die tijd ook. Daarom weet ik Gerke, want ik heb al heel veel leerlingen gehad. Maar Gerke kan ik me nog heel goed herinneren. Hartelijk gefeliciteerd, staat er op de strik. En we hebben er uiteraard ook voor Sjoerd heen. Hebben we een shit Sjoerd nog van je squallen? Nou ja, ik denk wel dat er, ik vind het knap dat er op deze jonge leeftijd al voor het boerschap had gekozen. Dus dat vind ik wel mooi. Ja, het is wel leuk natuurlijk. Ja. Zit de AOC weer op elkaar, of niet? Ja, wist. En die Sjoerd, vind je hem een lekker ding? Altijd, hè? Ja, ik meen het echt. Nee? Nee. Dit is een foto van Gerke. Hier mijn... Naar de leeuwen. Ja, dit had wel wat. Is verwachten dit? Nee. Nee, als je huis je weet wat hen lag, ik wel. Nee, jouw toon op AOC verschijnen. Nou, dat er weer achterbij komt. Nee, ik noem het dat. Nee. Tot tranen geroerd? Nee, ik zei het net, maar nou, als dan even hier een podium erop was, nou dan denk ik van vergeet me, waar een zaalje vol meisjes. Nou dan, get er wel trooien heen. Agrarische sector AOC is wel heel erg trots op omdat hij het zo ver geschopt heeft. Maar ook als ik dan van mijn collega's hoor hoe hij het doet op het bedrijf en hoe hij zich inzet voor het LTO en allerlei functies. Dan denk ik van ja, dat is toch wel heel leuk dat die jongen zich zo ontwikkelt. Wat is de volgende stap? Boertje en vrouw? Nee, daar ga ik al een paar keer, maar daar ben ik nog naar om te.